Ahorita ya son 19 de marzo, el último ya son promedio elección Januari 21 de marzo, nos tenemos road con Facebook página de Extra Cruzado, entonces vamos a mirar, nos está entrevistando participantes of políticos, pero faltando 2 días, me queda un vista de otro tipo de gente, bijvoorbeeld periodistas, journalisten, mensen dat doen opinión público. Entonces, we nos tienen junto con nos, nada más y nada menos, the man himself, Mr. Maarten Schakel. Maarten, je bent journalist, hè? Ja, klopt. Je bent gestudeerd journalist en je bent Op papier, ja. op papier. Je bent werkzaam nu bij Curaçao.nu. Correct, nieuwswebsite. En waarom staan we bij Kranji? Gaan we trouwen? We gaan trouwen in Ella Pasa, Nostra bij Casa. Oh, los por, si los mag. Ja. Los por. Ja. Maarten, aanstaande vrijdag verkiezingen. Begrijp je dat? Ja. Hoe kijk je naar de verkiezingen? Hoe kijk je naar de verkiezingen nu? Iemand schreef het op Facebook heel treffend. Deze election aan Aki, nanta boring A.F. En ja, dat is het ook eigenlijk. We weten allemaal wie de grootste wordt. Toch? Tenminste, Toch? Zie, denk ik. zie. De vraag Dat is Elvis Andrade? Hè? Ja. Op. Op. En de vraag is, wordt het er meer dan 11 of minder? Hè? Minder Is 11. dat ook wat bij jou Klopt, leeft? kijk, Ja. deze keer is het gewoon wie wordt nummer 2. Het is de belangrijke wie nummer 2 wordt, want als we mogen praten over groepen, Ja. en laten we gewoon Torres Ocasio, de groep Man, Pin, Par en PNP als de 11 pakken, denk ik dat het staat geschreven in de lucht, dat hun gaan vormen. Ja. En dan blijf je die andere groep aan deze kant natuurlijk met MFK, Mio Corso. Nio Corso, Trabalpa Corso, Cam, Cam, ja. Corso en die Kousenberg weet ik niet. Dus het is heel belangrijk wie nummer 2 wordt. Ja. Maar gaan ze 11 en is het goed als een partij 11 zetels houdt in het parlement? Is het Ik goed denk- voor ons eiland in zijn algemeenheid? Kijk, wat zeggen, de stem van de volk is de stem van God. Dus, dus als Bos de Pueblo, de Bos de Dios, toch? Dus als Curaçao stemt, kijk, het mooiste is van dat wij niet wat Venezuela heeft of wat Amerika had, de dag na de verkiezingen, dat we wakker worden en zeggen, this election was rigged. Dat we dat niet hebben, dat is heel belangrijk. Maar Dus, dat vertrouw ik wel. Ik heb Conseil Electoraal Zie je. gesproken en die hebben gewoon goede controles. Dus goede controle. ik geloof wel dat dat eerlijk gaat. Dat eerlijk gaat. Maar de vraag is, 11 zetels voor één partij, absolute meerderheid. Het is, dat ik betekent, weet niet eens dat het is dat betekent home run is vrij spel voor Is die vrij mensen. spel. En de vraag is dat dat is wat we moeten willen? Ik denk het niet. Ik denk dat het Coalitiesysteem. niet goed is als MFK 11 zetels houdt. Ik denk ook niet dat het goed is als Par of Manpin of whoever ooit, Nee, in wat ooit. voor verkiezingen dan ook, Zie je. vrij 11 zetels houdt. En ik heb het idee dat ze er wel voor gaan. voor gaan. Want ze hebben tot het gaatje hebben ze een Nanahasi-campagne. Zie je. Oké, maar dan is de volgende vraag. Kijk, als iedere achterpartij een zetels haalt, dat betekent er is geen rechtszetel. Ja. Dat betekent dat als 80.000 mensen gaan stemmen ongeveer, regen, Ja. 80.000 mensen gaan stemmen ongeveer dat één rechtszetel, 4.000 stemmen ongeveer zo is. Maar het kan geen stemmen. We gaan het doen, Ja, we gaan door gewoon. Bendition de Dios, toch? Ben je Ja. niet Dios. Maar laten we niet vooruitlopen op de zaken. Begrijp je? Ja, ja. Otra cosa. Oh, de cameraman wil ook droog. Sí, Kom. sí, sí, sí. Want de cameraman wil ook naar. Otra cosa, wat ik En de wel, volgende? wat ik heel interessant vind, Maarten, en vooral omdat we een kleine eiland, een kleine gemeenschap is, je ziet mensen shiften. Bijvoorbeeld, de laatste dagen ben ik blij dat ik een paar van die bijeenkomsten mocht bezoeken en mensen interviewen, politie interviewen. En je ziet mensen die duidelijk bijvoorbeeld geel waren, nu groen. Je ziet mensen die oranje waren tijdens Frente Obrero, nu blauw. Je ziet heel veel mensen van Pueblo Soberano, van die echt, want die gezichten herken je. Die Pueblo Soberano waren of Frente Obrero en die nu MFK zijn. De vraag is natuurlijk, normalitis, Ja. de Makamba is altijd paar. Nu dat jullie belastingexploratie hebben gekregen, heel veel, Jullie? Ja. heel veel Makamba, die miljoenen hebben, die dachten, minister van Financiën, wij stemmen voor jou. Ik heb ook een Nou, shit gezien. je merkt wel, MFK durft ook de Nederlandse kiezer aan te Zie spreken. je. Je merkt het met billboards langs de kant van de weg. Hè? Ja. Betrouwbaar en ervaren en dat soort woorden. Weet je wel. Dus Palabra Holandes, Nantahuza. Dus dat zie je. Want dat durft ze durven die stap te maken bij de Nederlandse kiezer. En Dus het gaat shiften. Ja. In de zin van, ik ga nu geen namen noemen, maar vooral Nederlanders die in de bouwbedrijven hebben, ja. die adoreren MFK. Alsof die vergunningen sneller komen
als een andere partij de VVRP aan mijn post heeft. Onder MFK ging het wel heel makkelijk om Heel bouwvergunningen te krijgen. Ja, dat klopt. Ja, nou ja, Waar dat wil je is- dempen? Waar wil je dempen, man? Ja. Klein Curaçao, bouw maar. Hoor. Ja. Mangroves, weg. Ja. Nee, maar jou kijkt natuurlijk op de verkiezingen aanstaande vrijdag. Hoe zie je dat, de gedrag van Europese Nederlanders? Europees-Nederlands weet ik niet. Je merkt wel dat ze zoekende zijn. Dat heel Ze veel stellen vragen. Dat heel veel toch zeggen van ja, MFK wil ik niet, maar wordt het dan of PAR of wordt het ManPin? Dat is wel een beetje wat je de tendens die je een beetje hoort en voelt, links en rechts. Maar voor de rest, ik weet het niet. En het probleem is ook, de enige die echt overtuigend zichtbaar was, en hoe partido dat echt visibel in campagne, dat was de MFK. Ja, zie. Dus- Tortilla. Ja, dus ik kan me best voorstellen dat veel kiezers niet overtuigd zijn door PAR of door ManPin, omdat we ze nou niet echt heel veel hebben gezien. Ze hebben, hebben niet, wel ze hebben niet gedanst. Nee, dat is... En dan bijna! Nou, Ja. bijna. Dat is niet het probleem. Dat is het probleem. Nee, maar ja, weet je, dat heeft... Maar we zijn even van plek weer veranderd, want we hebben weer iets illegaal gedaan. Ik heb Nederlands weer meegenomen ook voor je, want we hebben alleen maar regen. Nee, want we mogen niet bij de Crunchy filmen, want stel je voor 2 mannen gaan trouwen en hé, kijk, ze gaan trouwen. De portier zei tegen ons, maar om af te ronden, kijk, je hebt ook aan verkeersop nu politici, de Ja. leiders aan gesproken. Ja. Wat kon je de samenvatting, wat kon je eruit uit hun woorden halen? In mijn indruk was dat heel veel partijleiders ongeveer een idee hebben wat ze willen, maar echt hele heldere partijstandpunten vond ik ontbraken toch wel een beetje links en rechts. Goed nieuws, de OB wordt afgeschaft en OV en minimumloon gaan omhoog. Corruptie is voorbij en er moet een opvoedingscampagne komen als het gaat om milieuvervuiling en dierenwelzijn. Alle partijen zeggen ongeveer dat ze dat willen. En het leuke is, al die partijen roepen dat nu. Dus over 4 jaar kunnen we zeggen, bon, is het gelukt? Is het gelukt? Hè? Is inderdaad de AOV van 862 gulden naar 1500 gulden per maand gegaan? De loonbelasting Ze willen weg. het allemaal. Ze beloven het allemaal. gaan De niet vraag kijken. is of het gaat gebeuren. En ja, dat moeten we zien. En als laatste, Curaçao nu, aanstaande vrijdag. Wat kunnen we van jullie verwachten? Overdag, net als extra denk ik, bij alle lijsttrekkers in elk geval, bij de urna's, gaan we Facebook live en s'avonds Dick de Draaier en Maarten Schakel live. De uitslagen. Estamos, hey caballero. Bedankt. Contente mirabo. Contente mirabo. Hallo, be good. En na de verkiezingen gaan we biertje drinken. Afgesproken, deal. Deal, estamos. Assim, nós temos que road bacaya, então, we nós temos buscar para opinião de outro tipo de pessoas, mira, outro invalshoek. Quer que nós, esta Facebook página